wil nog even een korte video voor jullie maken met een clearing. Mijn bakje zit vol. Hoe vaak zit jouw bakje vol? En hoe komt het dat je bakje vol raakt? En hoe beïnvloedt emotionele overbelasting je leven zonder dat je het doorhebt? Als empaat heb jij capaciteiten met emoties, met gevoelens en gedachtes. En als je de tools daarvoor niet hebt, niet weet wat er gebeurt, dan ervaar je op zo'n moment een emotionele overbelasting. Wat ik veel op dit moment om me heen zie, is dat mensen heel veel plannen hebben, heel veel verlangens hebben. Maar daar eigenlijk niet mee uit de voeten komen door die emotionele overbelasting. En dat de emotionele overbelasting, mijn bakje is vol, eigenlijk hetgene is waardoor ze niet doen wat ze het liefste doen. Ik ga jullie nu die clearing geven. Voor die clearing hoef je alleen maar ja te zeggen te ontvangen. Het is een sacred activatie. Het is Gods energie. En die de oorzaak, de overtuiging van emotionele overbelasting, cleart. Dus je mag je ogen sluiten. En je hart openen. Een connectie maken met het hart van Moeder Aarde. Je mag diep Moeder Aarde ingaan. Daar de energie ontvangen. Waar je op mag focussen is hoe jouw bakje overstroomt en wanneer dat gebeurt. Hoe beïnvloedt je capaciteit om emoties van anderen waar te nemen nu jouw leven? Ook als je geleerd hebt om je emoties te onderdrukken, kan het ervoor zorgen dat je emotioneel overbelast raakt. Dat is één versie. Dat is dat je stagneert. Dat je allemaal plannen hebt en dat je de keuze niet maakt om het tot uitvoering te brengen. Een andere vorm van emotionele overbelasting is dat het leven te zwaar is. Dat er een soort van zware deken over je heen drukt. En hoe ervaar jij dat? En dat wordt nu gecleared voor jou. Daar mag je op focussen.
ook gevoelens van verdriet, angst en uitputting. Wat we activeren is het enthousiasme voor het leven. Waar word jij super blij van? Waar ga jij van aan? Wat doet jou alle zorgen laten vergeten? Wat brengt jou in contact met jezelf? Door dagelijks te kiezen voor wat jou blij maakt, zorgt er ook voor dat je voelt dat je in staat bent, dat je alles aan kan. Dat je alles kan creëren wat je wilt. Je mag weer verbinding maken met het hart van Moeder Aarde. En de gronding ontvangen van top tot teen. En wat gekleerd is voor jou, is je emotioneel uitputten. En je bakje vol laten stromen. Waardoor je leven niet kan creëren waarvan je weet wat mogelijk is en wat je wilt. En dit is een energetische uitnodiging voor de klas die ik volgende week ga geven. 5 dagen emotionele vrijheid. Het meesteren van je emoties en jouw natuurlijke gift als healer. Als empowerment in gaan zetten. En met name inzicht krijgen waar jouw bakje van volstroomt. En het is een voelen en een weten. Dus ik deel zo meteen de link. En je bent van harte welkom om mee te reizen. Het gaat een fantastische klas worden. Dus als je het nog niet gezien had, kijk even naar de pagina. Maar bovenal voel. Want je bent een voeler en een weter. Dus voor nu dank je wel. Ik wens je een heel fijn weekend. En tot gauw.